Hoe wordt de verskate edities van de Alversterrentocht dit in het trok vanwege de heersende coronamaatregels binnen de tocht zo'n mensen die een mute wollen beziekje en op een step en ze steppen net 1 keer maar 2 keer. Jurjen Burggraaf is een van de man die de uitdaging aangeeft. Ja, hoe gaat het? Nou ja, ondanks het waar gaat het tot nu toe nog redelijk. Alleen ja, het waait wel goed en het ruimt ik behoorlijk. Van tevoren zei je maar het is eigenlijk wel gekke werk. Ja. Je hebt dan inderdaad net 1 keer met 2 keer op mijn holle 460 kilometer ongeveer. Waarom doe je hem dan 2 keer? Nou ja, dat is eigenlijk een heel lang verhaal, maar het komt erop del. We doen dit voor een goed doel. Hè. Dus is de Kankerstichting en de Hartstichting. En we gingen misschien iets te volle drank om toen we dat uitpraten. Maar ja, het ene is dan moet ik dwan. Dus we zijn nu bezig. Misschien zo'n 6 man, 1 vrouw. Ja, u zei het al, het is voor het goede doel. Waarom heb je ervoor gekozen om dit voor het goede doel te steppen? Nou, wij hebben alleen wel wat meemaken op het gebied van mensen die we verlend hebben om een ziekte. Een vriendin verlend, ikzelf dan en mijn compagnon. En ik denk, ja, wat keer we hebben rondwaan? Eigenlijk heel weinig. Het enige wat we kunnen doen is heel veel geld die samenlie. En dan, dat doen we toch het goed auto en morgen ik, want dat wordt echt heel zwier. Ja, en naast mij zit Edwin Velsen, doopburgerlijst de boel een beetje. Nou ja, een beetje, eigenlijk alles. Hoe liep het qua schema? Nou, de ochtendroute gaat prima qua schema. We lezen een kwartiertje voor op het schema wat we pland hier. We hebben elke uur hebben 10 minuten pauze en daar zitten we nou mooi voor. Dus dat gaat eigenlijk, boeten het waarom, gaat het fantastisch. Nou, kan ik uit ervaring spreken dat je in Bolsward altijd een lekker bakje sap krijgt. Hoe is dat nou met deze zonman of 6 man en vrouw regelt? Nou, zoals waarschijnlijk is, hebben we nu al van Jeroen van Dijk de sap gekregen, hier van vriend van huis. Die is hier vanuit Lauwert naar Wiensdag komen om de sap te brengen. Als wij in Bolsward binnen, hebben wij alle jaar ons eigen thuisadres, waar wij even de pauze nemen. En vanuit daar gaan wij daarmee verder. De tweede lus, om het samen te zeggen, gaan we dan terug. Dan ben wij waarschijnlijk sneuntermiddag om 1 uur of 6 weer in Bolsward. Dan los je een iets langere pauze in. Dan kunnen wij weer resten en dan kunnen we even goed eten. En dan is de bedoeling dat we om 11 uur weer starten voor dezelfde lus die we nu ook hebben. Wanneer verwachten ze het klaar te wezen met deze tocht? Nou, ik weet dat sommigen er al wat klaar mee binnen, maar ik denk dat we nog een goede 400 kilometer matten. Het doel is om s'nachtmiddag om 1 uur of 6 in Bolsward te komen. Zodat we het leuk afsluiten kunnen met elkaar. Het Sintje er hopelijk bij en dan even een biertje en een lied hapje.